Zaterdagmiddag werd in Holthees een informatiebord onthuld. En in Bos, bij de huidige Hoeve de Knol, stortten tijdens de Tweede Wereldoorlog 2 vliegtuigen onafhankelijk van elkaar neer. De ene was een bommenwerper, Engelse bommenwerper, die in 1942 is gecrashed met 5 man aan boord, die waren alle 5 dood. Die vertrok met 1000 andere vliegtuigen en dat was de eerste keer dat de Royal Air Force met 1000 bommenwerpers richting het doelgebied ging in Keulen om dat te bombarderen. En hij is op een heenweg neergeschoten door een nachtjager van vliegveld Venlo, een stukje vlakbij. Ze hadden 1 bom aan boord, maar er was eentje van 2000 kilo en die hebben ze nog laten vallen. Die viel hier ergens in de buurt, maar gelukkig heeft hij geen slachtoffers gemaakt, alleen materiële schade. De andere was een Amerikaanse jachtvliegtuig, een Mustang, en die is gecrashed in 1945, bijna 3 jaar later. En eigenlijk bijna op dezelfde plek, 50 meter uit elkaar. Dat is heel bijzonder. Ja. En die was eigenlijk met een oefenvlucht bezig. En die werd eigenlijk door de eigen troepen, het is een Amerikaans toestel, maar die werd door Engelsen afweergeschut neergeschoten bij Venlo en uiteindelijk crashte hij hier, maar daar werd hij geraakt. Dus ja, dat was eigenlijk geen oorlogshandeling. Maar ja, het was wel in de oorlog en hij was wel dood, want hij is er niet uitgekomen. Het verhaal dat het bord vertelt is voor de familie van de slachtoffers van enorm groot belang. Het feit dat we het toestel hier gevonden hebben, dat we het hebben kunnen bevestigen, zoals ze dan zeggen, is natuurlijk mooi. Maar voor de familie die achter is gebleven, had het verhaal al 80 jaar geduurd. Voor die jongens is het lang afgelopen. Nou, voor de familie is het eigenlijk heel erg belangrijk, want het is een open puzzel geweest, al 80 jaar lang. Want ze wisten eigenlijk niet waar het einde was. Zeker niet van hun familielid, zeker met Captain Day James. Waar is de crashplek? Waar is die beste man gebleven? Is er nog iets van? En dat is zo'n verhaal die kunnen we dan eigenlijk sluitend maken voor de familie. En ik vind het knap eigenlijk van de familie dat ze dan toch hier naartoe komen. En zien wat we doen. Ja, het is alleen maar lovende woorden. En dat doen we het eigenlijk ook voor de familie. Het kost ons alleen maar een berg tijd, energie en Geld. Maar geld ook nog erbij. Maar voor de familie, als je daar net vanmorgen gesproken hebt, ja luister even, het is onbetaalbaar wat die mensen in woorden vertellen wat ze ons dankbaar zijn. Ja, er waren 2 kleindochters van de navigator, van Newby. Er was een kleindochter, een achternicht van Hodges, dat is de boordwerktuigkundige. Met Kim, een van die familieleden, zijn we gisteren naar de begraafplaats Woensel geweest. Hebben de 5 graven bezocht, hebben een bulk tulpen neergegooid. We zijn ook bij het graf geweest van Pieter Edward Woord, dat is degene die hier voor ons project in Boxmeer het standbeeld heeft gekregen bij de schutkooi. Dus we dachten, lopen we daar ook nog even langs. Maar het zijn zo'n super aardige mensen en ik zeg nogmaals, als ik steeds weer zie hoeveel emotie dat daar nog zit, dan denk ik jongens, hier moeten we nog 100 jaar mee doorgaan. Met een flyby werden de slachtoffers nog in laatste eer bewezen. Het vertellen van deze verhalen en creëren van herdenkingsplekken zijn vooral nu van onschatbare waarde. Het is niet ver weg, is er nog oorlog. Hier zijn we aan het herdenken van de oorlog. We moeten gewoon de vrijheid koesteren die we hebben. En de mensen niet vergeten die hun vrijheid hebben weggegeven voor onze vrijheid die we vandaag hebben.